Hoi, ik ga jullie vandaag laten zien hoe je deze smokje ijs kan maken. Het is heel budgetproof, want hetgeen wat ik gebruikt heb is het Essence Smoky Eye Palette. Kost geloof ik €2,79. Prima om smokje ijs mee te maken. Een wat vettiger oogpotloodje. En een gel liner. Gel liner heb ik ook van Essence gebruikt trouwens. De Denim Wanted gel liner. Natuurlijk heb je ook een highlighter nodig. Daar gebruik ik MAC Blue voor, maar dat is natuurlijk iedere andere highlighter kan ook. En de Bourjois mascara. Als basis heb ik gebruikt de Too Faced oogschaduwbasis. En op mijn lippen heb ik mijn favoriete lipgloss, de Cool Lip Jam. We beginnen met de oogschaduwbasis. Ik gebruik de Too Faced basis. En smeer ik een beetje over mijn hele ooglid. Dan pakken we het potloodje. Dit is van L'Oreal. En daarmee gaan we dus tegen de wimperrand aan een lijn zetten. Het hoeft helemaal niet netjes trouwens, want dat ga je allemaal uitvegen. Wat belangrijk is dat je geen huid meer ziet. Vervolgens pak je het Essence Smoky Eye ding. En je pakt de donkere kleur. Het is niet heel netjes, maar het komt allemaal nog. En het zwarte ga je ook een beetje naar boven uit. Landen. Vervolgens een highlighter. Ik gebruik MAC Blue. En die breng je vervolgens aan gewoon onder je wenkbrauwbord. Die als dan weer gaat blenden. Vervolgens pak je weer je Essence paletje, de zwarte. En dan ga je weer zetten, strepen. Ga je weer aan op je ooglid. En vervolgens blend je dit omhoog. Dan pak je weer het oogpotloodje. Dan ga je weer strepen. En ook dit ga je weer omhoog blenden. Eigenlijk blijf je een beetje zo doorgaan. Want uit het oogpotlood komt best wel de meeste kleur. En kan je gewoon makkelijk omhoog blenden. Want het is natuurlijk de bedoeling dat het beneden veel zwarter is dan boven. En dat heb ik al. Dan kun je beneden een streep zetten met je eyeliner, oogpotlood.
En vervolgens doe je dat met de gel liner weer vager maken. In principe is het al redelijk glad. Die moet je nou nog blenden. En dat ga je gewoon. Je kunt ook je ogen trouwens strak trekken en dan een beetje blenden. In principe heb je nou al redelijk smoky eyes. Dan ga je nog met een highlighter aan het werk. Ik blijf mijn MAC-ploef gebruiken. Doe ik in de binnenste ooghoek. En een beetje naar beneden. En trek ook naar boven af. Vervolgens als je ogen redelijk gelijk zijn. Dan kom je met de gel liner. Ik gebruik de Essence gel liner van de Denim Wanted collectie. En daarmee ga je dus een eyeliner streep trekken. Het moet echt zoals je mag echt geen huidskleur meer zien bij je ogen. Dat is eigenlijk heel belangrijk bij een smoky eye. Is het er dan? Alleen breng je dan nog mascara aan. Ik gebruik de Coupe de Théâtre mascara van Bourjois.